Goedemorgen. Ja, op deze zondagochtend word ik ook even wakker zo, een beetje uitgeslapen. En ja, dat is een beetje een gekke setting zou je zeggen, maar het is, ik heb ook een wijntje meegenomen van de druivenfluisteraar, de Grape Whisperer uit Nieuw-Zeeland. En daar is het natuurlijk volop dag, dus het is voor mij legaal zeg maar om nu toch eventjes de wijn van de week met u door te nemen. Ja, het is wel het beste moment van de dag om wijn te proeven. Tandjes nog niet gepoetst, maar de smaak komt dan altijd het beste tot zijn recht. En dat lukt zeker met deze fantastische Sauvignon Blanc uit Nieuw-Zeeland. Ik ben er wel vroeg bij, hè? 's Ochtends gelijk in één keer. Ik ben geen dieseltje, maar gelijk op stoom. Nou, even over met de knipoog over deze wijn. Nieuw-Zeeland, loepzuiver. Mooiere, zuivere Sauvignon Blancs ga je niet vinden in de wereld dan in Nieuw-Zeeland. En dan kan deze familie van Hoven, van Clos Marguerite. Echt, echt fantastisch wat die maken. Elegantie in de wijn. Ze maken met twee soorten wijnen. Sauvignon Blanc en Pinot Noir. Maar met koploper maken ze Sauvignon Blanc. Fijn in alcohol. Niet te zwaar. Eens even kijken. Ik zie het niet eens op de vroege ochtend zo vroeg. Maar slechts 12,5%. Dus heel toegankelijk. Wat een frisheid zeg. Oh. Ik zeg wel eens van die wijnen zeg maar, die je de hele dag door kunt drinken. Nou, ga ik niet doen. Maar deze zou zich heel goed kunnen lenen. Kost niet zoveel. Onder een tientje. 9 euro. Nou, en een beetje. Maar mijn keuze voor de wijn van de week. De Grape Whisperer. De druivenfluisteraar. Ik droom nog een beetje verder. Snoes nog een beetje verder. Maar dat gaat zeker lukken met deze wijn van de week.